De spoedwet is een draconische wet. En hij maakt per definitie een einde aan de soevereiniteit van de Nederlander. Een einde aan de vrijheid. Dat is het begin van willekeur. Wist jij dat? Met de spoedwet kinderen vanaf hun 13e verjaardag strafbaar zijn als ze hun oma knuffelen. De 1,5 meter regel ook definitief in die wet wordt opgenomen. En dat zou dan ook zomaar 2 meter kunnen worden. De kinderopvang kan sluiten. Een mondkapjesplicht op straat kan invoeren. Dat de minister mensen verplicht in quarantaine kan zetten en in gesloten quarantainecentra. Dat alleenstaande mensen buiten altijd strafbaar zijn wanneer ze bij andere mensen binnen de 1,5 meter komen. De minister scholen, restaurants, cafés, hotels, rechtbanken en nog veel andere gebouwen kan sluiten. Een avondklok kunnen instellen. Vergaderingen, bijeenkomsten en demonstraties kan verbieden. Kan bepalen hoeveel mensen je thuis op bezoek mag hebben, je verjaardag of bruiloft mag vieren. Kan bepalen hoeveel mensen afscheid kunnen nemen van hun overleden dierbaren. Zouden zij, net als in Duitsland, je kinderen uit huis in een quarantaineinstelling kunnen plaatsen wanneer jij thuis je kinderen niet goed genoeg kunt isoleren? Dat de jonge generatie op mag draaien voor de staatsschuld die door de maatregelen gemaakt zijn. Dat is tot nu toe 100 miljard euro en dat duurt 50 jaar om af te lossen. Alle tegengeluiden en andere meningen kan verbieden. Stranden en natuurgebieden kan afsluiten. Ouderen en gehandicapten kunnen weer gegijzeld worden in een zorgcentrum. De overheid kan jou verplichten om een corona-PCR-test te ondergaan. Een test die ook volgens de uitvinder ervan totaal ongeschikt is om een diagnose te stellen. De spoedwet oneindig verlengd mag worden. Een stem voor de spoedwet is een stem tegen het volk. Stop de spoedwet. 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 Ik ben tegen de spoedwet. Stoppen daarmee. Deze spoedwet mag er nooit komen. Het minste wat we kunnen doen is niet normaal maken wat niet normaal is. En onze vrije democratische rechtsstaat koesteren en verdedigen. Want alleen die biedt bescherming tegen willekeur en waanzin.